Maar wat voor een gevoel ging de trainer de rust in? Katergevoel. Maar het nam ook wel weer snel, maakte dat plaats voor terugkijken naar eigenlijk een hele goede eerste helft. Een eerste helft die liep zoals wij wilden. Ja, het duurde alleen 30 seconden te lang. Goed, dat stond de eerste helft echt goed, hè? Ja, we hebben een... dat komt voort uit de analyse van de tegenstander. Je weet welke ruimte ze willen bespelen. Dus dat hebben wij uitstekend gedaan. En daar moet ik de ploeg absoluut complimenten voor geven. Het spelplan uitvoeren is er namelijk een ander iets als in theorie bedenken. Maar daar hebben we gedurende de week uiteraard op getraind. En dat hebben ze uitstekend tot uitvoering gebracht. Eén is een minpuntje misschien in die tweede, eerst zelf, behalve die tegengoal, dat jullie een doelpunt meer hadden moeten maken? Ja, dat had zomaar gekund, ja. Ja. Want dan was het anders gelopen, denk ik. Nou, dan krijg je eenzelfde spelbeeld, denk ik. Met dezelfde variabelen, zeg maar. Hè. Dus ook dan moet je de individuele kwaliteiten van een tegenstander bespelen. Dan gaat Ajax gerust niet zeggen van geef hem wel eventjes aan Rode JC mee. Dan zullen ze ook de druk opvoeren. Alleen dan zullen ze, denk ik, tegen een hechtere organisatie blijven spelen. Dat ook langer volhouden, hè, want dan heb je een marge van 2. Dus dat had uiteraard ons verder in de kaart gespeeld, maar dat was niet zo. Alleen een inbreng van Frenkie de Jong, is dat dan de ommekeer geweest in de tweede helft of viel Roda achterin qua organisatie een beetje terug? Nou, de tweede helft zijn we in organisatie teruggegaan, met name naar de 3-1. En dat is wel iets wat ik de ploeg kwalijk neem, daar waar ze de eerste helft absoluut de complimenten verdienen. Voor getoonde spel, zelfs opbouwende voort in de arena, uitstekend gedaan. Maar na 3-1 eigenlijk je kop naar beneden gooien en in teleurstelling achterblijven, ja, dat helpt de organisatie niet. En dan kom je in grotere ruimtes te spelen en dan zijn de kluiverts van deze wereld soms voor onze verdedigers onhoudbaar. En dan kan je het oplopen. Nou, en dat is ook gebeurd. Daar moet Roda dus volwassener in worden? Ja, maar goed, dat is wel iets wat niet uit deze wedstrijd komt. Dat is het beleid. Kijk, als jij bij Roda JC speelt, maar welk ander team dan ook, dat geldt overal. Dan weet je dat je met tegenwind te maken krijgt, dat je het heuveltje op moet. Ja, als je daarbij niet je rug weet te rechten, dan heb je een slechte basis om zo'n seizoen tot een goed einde te brengen. Dus dat is iets wat we eigenlijk het hele seizoen al prediken. Ja, ik snap ook dat soms heel erg moeilijk is als je zo'n eerste helft aflevert. En dan na een uur lang, of na een uur 3-1 achter staat. Ja, dan is het des mensheid dat je te maken krijgt met teleurstelling. Het zijn geen machines, maar het blijft zo dat de professional in ons sterk moet staan en door moet blijven gaan met datgene wat we afgesproken hebben.